De rode loper leidt uit voor maar liefst Santje Meijwerkers van Helma uit Hollem. Zij binnen dit jaar allegaar 40 jaar bij de baas. Dat is uniek. Zeker uniek en BWT geweest mooi. En het is vaak, ben heel veel clichés die daar samen worden, maar ze zijn alle weer. En dat is eigenlijk de kern van het succes van ons bedrijf. Dat onze medewerkers bij het verschil maken kunnen in deze hectische wereld. Het bedrijf verzwaart het vooral wiet de koekjesmerk. De medewerkers binnen allegaar in 1984 in dienst kwamen en nog hield hij het werkzaam in Hallem. Een tweetal van Harren zocht waarom. Voor mij het is omvloeien. Als je ervoor staat, dan denk je van jeetje, nou, 40 jaar, dat is een heel schof. Maar achterna, dan denk ik van waar is het die belangrijk? Ik heb van alles meemaken en wie altijd heel fascinerend. De dingen die gebeuren. De leuke dingen, de minder mooie dingen. Ja, we gaan alles meemaken. Alle medewerkers kregen een oorkonde en grut applaus. Dat zo'n soort medewerkers trouw bleven is neffens directeur Helma wel te verklaren. Een hele grote belutsenheid en dat zit hem in. Wij zeggen dom maar gewoon. We maken wel machinaal hard werken, maar dan kun je ook wat bereiken met elkaar. En we zijn uiteindelijk naast familiebedrijf, bij alles medewerkers eigenlijk één grote familie.